onder de 10 graden en hudde wien. Maar toch ski het los joet, het scootjesseizoen. Met 45 scootjes. Een drokte van belang niet lang waar. Dat maas om 8 uur begint met een officiële start. De Langwarder commissie griept voor de kans om aandacht te vregen voor een grote winst. Ek een IFKS-wedstrijd bij Langwaard. Er wordt een heus bidboek ombeen. Wat wij ombeen gaan aan IFKS en wat Aars en ik aan de skippers doen. Wij willen graag een wedstrijd hierin hebben. En dan moeten we even zien hoe ver dat we er mee komen kennen. No? Dat al was je. Waar moet er dan afvallen? Ja, wat ons betreft valt er net in al. Er komt gewoon een wedstrijd bij. Dat zou voor ons denk ik het mooiste wezen. Maar ja, nogmaals, daar gaan wij net door. Dat we met de skippers in de skippersvergadering maar besluiten. Wij hebben een paar oplossingen die geven we dan aandragen eventueel als wij belusten worden bij de discussie. Of het er ik van komt, dat wordt in november besluiten. Joet gaat het om de start van het seizoen en dat is pittig genoeg. Een waskoging is dan ik op zijn plak. Tegen de boel en denk maar wien en denk om de puisters. En je hebt zo ze komen over de maag, hè? Maar los gaat het. Maar hudde wien. En dat is spannend. En dit is de eerste keer dat hier maar hudde wint, dus ja, dat is even wat weinig. Ben je moet waan? Ja, ondreven. 1, 2, wat doe je hem erin? We doen een broekreef plus 1 reef erin, ja. En we gaan naar een mast, dus even wat proberen. Ja, dat is zo heel goed. Ja, het is wel spannend, ja, altijd. Ja, maar dat jij er een beetje bij. Ze willen hier heel graag een wedstrijd hebben. Tijdens de IFKS. Ja, nou, ik steer daar wat neutraal in. Het maakt het me eigenlijk persoonlijk net heel veel uit. Nee. Ik ga gewoon mijn mening over de rustdag. Maar voor de rest maakt het me net zo vol uit waar we zielen. Ja, ik denk net dat we 8 wedstrijden zielen gaan. Dat wil ik net. Maar het spektakel is er ik voort. De bemanningen hebben houden en keren bij de eerste wedstrijd. Een eerste incident is er ik al. Hier van de bemanningsleden van de Zorg en Vlijt is vlak voor de start verwonden rekken en naar het ziekenhuis bracht voor hechting zo'n holle. Het scootje giet zelfs ik net van start.